Dit is op het moment de enige topsport die Yvonne beoefent. Het soepel houden van de tienen. Volle meer is er nog net. Voorlopig is er weer thuis in Twellegeer. Een beetje televisie zien, een goede verzwarging van mem. Maar totaal net wat de jonge reedritster een paar weken verregen hier. Ze bloot er wel rustig onder en houdt haar vast aan het positieve. Ja, naar omstandigheden wel goed. Ik ben op bank en bed gekluisterd, zeg maar. Ik ken vrij weinig. Maar goed, het is nog te dwang, zeg maar. Het moment van het ongeluk tijdens de training zich haar altijd bijbleven. Ze wist voort dat het mis wie. Ik sprong en ik zette mijn orenvoet erbij. En die glieden eigenlijk onder mijn voet. En ik met mijn volle gewicht erdoorheen. Ja, dat is zo'n onwerkelijk scenario. Ik heb het eerst iets geschreeuwd natuurlijk. En vooral ik van ongeloof en van het besef van dit is echt heel goed mis. Verskate breuken en een lange operatie binnen het gevolg. Een behoorlijke streep door de rekken van de topsportster. Hoe lang de revalidatie door zal is net bekend. Maar waarom komen is zeker het doel. Ja, absoluut. Ja, ik bied me daar wel niet vast. Ja, absoluut. Geduld is de enige remedie. Dat kost het moeite. Maar het is zat het is. Ja, ik heb geen keus. Ja, dat is, als ik meer nog droog in meidje, dan is het net echt bevorderlijk voor het herstel. Dus dat ben ik maar net. Nee, ben je net bang voor die toekomst als topsporter? Dat zie ik in het begin heel erg. Dat binnen inderdaad voorbij komt. Maar nou, ik ben eigenlijk net mee bezig. Ik ben puur mij vooruit en mij stapje voor stapje. Elke dag iets meer. Alles, en inderdaad rustig blijven. Nee, er niks om vooruit te zien. Vooruit te zien in ieder geval. Nee.